أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vermeld zal ik vandaag de verslagen vertellen over de militaire expedities tegen de Perzen in de tijd van Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. In dit verband werd een van de veldslagen de slag van Dhatus Salasil genoemd, die ook bekend is als de slag van Kazima. Deze slag werd gestreden in de maand Muharram al-Haram in het 12e jaar na Hijra. Deze slag is bekend onder 3 namen: de slag van Dhatus Salasil, de slag van Kazima en de slag van Hafir. Deze slag staat bekend als de slag van Dhatus Salasil, dat wil zeggen de slag der kettingen, omdat het Arabische woord voor ketting silsila is en salasil het meervoud ervan. De reden hiervoor is dat de Perzische soldaten zich met kettingen aan elkaar hadden vastgebonden, zodat geen van hen uit de strijd kon vluchten. Sommige geschiedschrijvers aanvaarden dit verslag over de slag bij Dhatus Salasil echter niet. Deze slag werd uitgevochten tussen de moslims en de Perzen in de buurt van Kazima. Als zodanig staat hij bekend als de slag bij Kazima. Kazima is een stad gelegen aan de kust op de weg van Basra naar Bahrein. Omdat het werd uitgevochten in het gebied dat bekend staat als Hafir, wordt het ook wel de slag bij Hafir genoemd. Hazrat Khalid bin Walid was de opperbevelhebber van de moslims. En de naam van de opperbevelhebber van de Perzen was Hormuz. Het moslimleger bestond uit 18.000 soldaten. Zoals in eerdere preken is gezegd, was Hormuz de Perzische gouverneur van die regio, die een hogere status genoot wat betreft afkomst, waardigheid en eer dan de meeste andere Perzische leiders. Het was de gewoonte van de meer vereerde personen van Iran om dure hoeden te dragen in plaats van gewone. Hoe hoger iemands status was in termen van afkomst, waardigheid en eer, des te meer droeg hij een hoed die met zijn status overeenkwam. Er wordt gezegd dat de duurste hoed 100.000 dirham kostte. En alleen een persoon met het hoogste niveau van respect, waardigheid en eer werd waardig geacht om hem te dragen. De status van Hormuz kan dus worden afgemeten aan het feit dat zijn hoed 100.000 dirham kostte. De Perzen bewezen hem grote eer, maar de Arabieren die aan de grens in Irak woonden, verafschuwden hem. Omdat hij de Arabieren veel harder behandelde
dan alle andere ambtenaren aan de grens. Hun afkeer, dat wil zeggen van de niet-islamitische Arabieren, was zo groot geworden dat wanneer zij het over de immoraliteit van een individu hadden, zij de naam van Hormuz als gezegde gebruikten. Zij zeiden bijvoorbeeld dat deze of gene persoon nog immoreler is dan Hormuz, of dat deze of gene persoon nog ellendiger is dan Hormuz, en dat deze of gene persoon nog vergeetachtiger is voor de gunsten die hem zijn verleend dan Hormuz. Juist om deze reden had Hormuz vaak te maken met voortdurende invallen en schermutselingen van de Arabieren. Anderzijds had Hormuz ook de gewoonte om op zee schermutselingen met de Indianen uit te vechten. Niettemin schreef Hazrat Khalid bin Walid, voordat hij uit Yamama vertrok, een brief aan Hormuz, waarin hij schreef: gehoorzaam en je zult beschermd blijven. Of je kunt een garantie voor je bescherming en die van je natie verwerven door het aanvaarden van het betalen van de jizya. Anders zal niemand u iets verwijten dan uzelf. Ik heb zulk een volk tegenover jou gebracht, dat de dood bemint, zoals jij het leven bemint. Toen de brief van Hazrat Khalid Hormuz bereikte, bracht hij de Perzische koning daarvan op de hoogte en verzamelde toen zijn troepen en ging met een snel bataljon op weg naar Kazima om tegen Hazrat Khalid te vechten. Hij rukte sneller op dan zijn paarden, maar hij kwam Hazrat Khalid bin Walid niet op zijn weg tegen. In plaats daarvan hoorde hij het nieuws dat het moslimleger zich in Hafir verzamelde. Dus keerde hij om en ging op weg naar Hafir. Hafir is de eerste plaats die men passeert op weg van Basra naar Mekka. Zodra hij daar aankwam, organiseerde hij de vorming van zijn strijdkrachten. Hormuz wees zijn twee broers aan voor zijn rechter- en linkerflank. De eerste was Qobaz en de tweede was Anushan. De Perzische strijdkrachten hadden zich aaneengeketend, volgens dit verslag. En er wordt gezegd dat degenen die van mening verschilden, toen zij deze strategie zagen, tegen hen zeiden: jullie hebben de vijand geholpen door jullie aaneen te ketenen. Doe dit niet, dit is een slecht voorteken. De voorstanders van het vastketenen van zichzelf antwoordden en zeiden: wij hebben bericht ontvangen dat jullie van plan zijn te vluchten. Toen Hazrat Khalid het bericht ontving dat Hormuz in Hafir was aangekomen, verplaatste hij zijn troepen naar Kazima. Hormuz vernam dit en vertrok onmiddellijk naar Kazima en sloeg daar zijn kamp op. Hormuz en zijn legers verzamelden zich in rijen en namen de controle over de watervoorziening. Hazrat Khalid bin Walid sloeg zijn kamp op in een gebied waar geen water was. En de mensen brachten hem hiervan op de hoogte. Zijn roeper kondigde aan dat iedereen moest afstijgen, zijn proviand moest uitladen en de vijand moest bevechten om de controle over het water. Want de controle over de watervoorziening zou zeker in handen vallen van het leger, dat standvastiger en eerbaarder was van de twee. Hierop werden de voorraden uitgeladen. De bereden soldaten namen hun plaats in en de voetvolk marcheerde voorwaarts en viel de vijand aan. Beide partijen raakten in gevecht, terwijl Allah een wolk achter de moslimstrijdkrachten zond. Het regende achter de moslims, hetgeen hen kracht gaf. Hormuz smeedde toen een plan om Hazrat Khalid te misleiden. Hij instrueerde zijn verdedigingstroepen dat hij Hazrat Khalid zou uitdagen voor een duel. En terwijl hij hem bezighoudt in strijd, zouden zij een verrassingsaanval op Hazrat Khalid moeten lanceren. En zo naderde Hormuz het slagveld en Hazrat Khalid stapte af van zijn paard. Ook Hormuz stapte van zijn paard
en daagde Hazrat Khalid uit voor een duel. Hazrat Khalid kwam naar hem toe en er ontstond een gevecht waarbij beiden elkaar aanvielen. Hazrat Khalid was in staat om Hormuz te overwinnen, waarop de verdedigingstroepen van Hormuz het protocol braken en Hazrat Khalid aanvielen, terwijl zij hem omsingelden. Wanneer een enkel gevecht zoals dit plaatsvindt, is het anderen niet toegestaan zich ermee te bemoeien en aan te vallen, maar het leger van de vijand zette een aanval in. Ondanks dit was Hazrat Khalid in staat om Hormuz te doden. Zodra Hazrat Kaka bin Amr getuige was van deze misleiding door de Perzen, omsingelde hij de verdedigingstroepen van Hormuz en viel hen aan en doodde hen. De Perzische strijdkrachten werden verslagen en vluchtten. Qawaz en Anushan behoorden ook tot degenen die vluchtten. De moslims achtervolgden de Perzische strijdkrachten in de duisternis van de nacht en bleven hen doden tot aan de grote brug bij de rivier, de Eufraat, waar tegenwoordig Basra is gevestigd. Na afloop van deze slag liet Hazrat Khalid de oorlogspuit verzamelen. Onder de oorlogspuit bevond zich ook een kameellast aan kettingen. De kettingen wogen 1000 rattel, of met andere woorden, ongeveer 375 kilogram. Tot de oorlogspuit die naar Hazrat Abu Bakr werd gestuurd, behoorde ook de hoed van Hormuz, die 100.000 dirham waard was en versierd was met edelstenen. Hazrat Abu Bakr gaf deze hoed aan Hazrat Khalid bin Walid. Hazrat Khalid stuurde het goede nieuws van de overwinning, Khoms en een olifant naar Medina en kondigde overal de overwinning van het islamitische leger aan. Zir bin Kulab ging naar Medina met de Khoms en de olifant. De mensen van Medina hadden nog nooit een olifant gezien. Laat staan de mensen van Medina, geen Arabier had ooit een olifant gezien. Afgezien van de olifanten van Abraha's leger. Toen de olifant door de hele stad werd rondgeleid. Toen zij hem zagen, waren de oude vrouwen verbaasd en vroegen of het iets was uit de schepping van God. Zij dachten dat het iets was dat was geconstrueerd. Hazrat Abu Bakr stuurde de olifant terug met Zir naar Hazrat Khalid. Een belangrijke reden waarom de moslims in deze strijd slaagden, was het beleid dat Hazrat Abu Bakr met betrekking tot de boeren van Irak had bedacht en dat Khalid strikt ten uitvoer bracht. Onder dit beleid werden de boeren niet verstoord en in plaats daarvan werden zij achtergelaten, waar zij zich ook bevonden. Afgezien van een klein bedrag in de vorm van jizya, werden geen belastingen of herstelbelastingen van hen afgenomen. Ieder lid van de cavalerie die deelnam aan de slag van Zat al-Salasil kreeg 1000 dirham en die te voet kregen een derde daarvan. De slag bij Kazima had verstrekkende gevolgen. Het deed de moslims één ding beseffen. Hoewel zij de reputatie van de macht van de Perzen kenden, was hun leger op volle sterkte niet opgewassen tegen een klein moslimleger. Zij konden zich zelfs de omvang van de buit die zij verwierven niet voorstellen. Dan is er sprake van de slag bij Ubullah, die werd uitgevochten in 12 Hijri. Hazrat Abu Bakr beval Hazrat Khalid om de veldtocht in Irak te beginnen vanuit Ubullah, dat een grensgebied was van het Perzische Golfregio. Handelskarawanen uit Irak die naar het subcontinent en Sindh zouden reizen, zouden eerst in Ubullah stoppen. Er zijn 2 verslagen over de verovering van Ubullah. Het ene verslag is dat de moslims het voor het eerst veroverden tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr maar dat het later weer in handen van de Perzen viel. Het was tijdens de khilafat van Hazrat Umar dat de moslims het volledig veroverden. Volgens de tweede vertelling werd Ubullah veroverd in de tijd van Hazrat Umar. Maar Allama Tabri heeft beknopte details van deze veldslag opgetekend in zijn boek
onder de khilafat van Hazrat Abu Bakr. Hij schrijft echter verder: de verovering van Ubullah, die door historici is vermeld tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, lijkt in strijd te zijn met authentieke vertellingen. Want Ubullah werd veroverd in 14 Hijri tijdens de khilafat van Hazrat Umar door toedoen van Utbah bin Ghazwan. Dit is vermeld in andere geschiedenisboeken met betrekking tot de slag van Ubullah. Sommige historici schrijven de eerste overwinning toe tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr, terwijl anderen deze notitie verwerpen en stellen dat deze slag niet plaatsvond in de khilafat van Hazrat Abu Bakr, maar eerder tijdens de khilafat van Hazrat Umar. Niettemin, in de geschiedenisboeken is de slag van Ubullah en de verovering ervan opgetekend tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar. Het lijkt erop dat Ubullah eerst werd veroverd tijdens de gezegende khilafat van Hazrat Abu Bakr, maar daarna vanwege het ontvangen van Perzische hulp via zeewegen kwam het volk van Ubullah in opstand en brak het. Daarna tijdens de khilafat van Hazrat Umar radiyallahu anhu werd het opnieuw veroverd. Desalniettemin zijn de details van de slag bij Ubullah als volgt. Na de slag bij Zat al-Salasil stuurde Hazrat Khalid bin Walid Hazrat Musanna om het verslagen Perzische leger te achtervolgen. Daarnaast stuurde hij Hazrat Maqil naar Ubullah om de oorlogsbuit te verzamelen en de krijgsgevangenen te arresteren. Maqil vertrok vandaar en bereikte Ubullah en verzamelde zowel de oorlogsbuit als de gevangenen. Verdere details over de verovering tijdens de khilafat van Hazrat Umar zijn als volgt. Hazrat Umar zond Hazrat Utbah bin Ghazwan naar Basra in 14 of 16 Hijri en droeg hem op om daar een maand te blijven. De mensen van Ubullah kwamen naar buiten om hem te confronteren. Het waren 500 niet-Arabische soldaten die waren aangesteld om Ubullah te beschermen. Hazrat Utbah vocht tegen hen en versloeg hen en drong de Perzische stad binnen. Hazrat Utbah keerde terug naar zijn leger. Allah de Almachtige boezemde ontzag en angst in de harten van de Perzen in en zij verlieten de stad. Zij namen wat zij konden en gingen aan boord van boten. Zij staken de rivier over en vertrokken. Op deze wijze werd de gehele stad leeg achtergelaten. De moslims trokken de stad binnen en vonden vele wapens en andere levensmiddelen en grepen ook de gevangenen. Nadat zij van alle buit de Khoms hadden genomen, werd de rest verdeeld onder de moslimsoldaten, die in totaal 300 man telden. Dan is er de slag bij Mazar. Die werd uitgevochten in Safar 12 Hijri. Mazar was een nederzetting in Mesan. Tussen Mazar en Basra was er een afstand van 4 dagen reizen. Tijdens dit incident reciteerde iedereen het volgende. De maand Safar is aangebroken en iedere opstandige onderdrukker zal gedood worden op de plaats waar de rivieren samenkomen. In de slag van Zat al-Salasil stond Hormuz tegenover Hazrat Khalid bin Walid. Hormuz had zijn koning geschreven om versterkingen te sturen. De koning stuurde een contingent als versterkingen onder het bevel van Qarin. Dit contingent had Mazar echter pas bereikt toen ze het nieuws ontvingen van de nederlaag van Hormuz in de slag bij Zat al-Salasil en zijn dood. Daarnaast renden contingenten van het verslagen leger van Hormuz naar Mazar en ontmoetten Qarin. Enkele soldaten van het contingent dat wegliep, zeiden tegen de soldaten onder Qarin: als jullie vandaag verspreid raken, dan zullen jullie nooit meer in staat zijn om als één samen te komen. Bereid je daarom onmiddellijk voor om terug te keren. De soldaten van het weggelopen leger en de soldaten van de versterkingen, dat wil zeggen het nieuwe leger dat uit Perzië kwam, sloegen de handen ineen en beiden zetten elkaar aan tot oorlog. Een nieuw leger werd gevormd om de koning te verdedigen. De troepen die waren weggevlucht zeiden: dit is onze bevelhebber, Qarin. Het is heel goed mogelijk dat God ons de overwinning zal schenken en ons van onze vijand zal bevrijden. Op deze manier kunnen we iets van ons verlies goedmaken. Dit is dus wat zij deden en vestigden zich in Mazar. Qarin wees de voorhoede toe
aan Qubaz en Anushan, die tijdens de slag bij Dhat al-Salasil waren weggelopen. Intussen hadden Hazrat Muthanna en Hazrat Muanna nieuws over de activiteiten van de vijand naar Hazrat Khalid bin Walid gestuurd. Zodra Hazrat Khalid hoorde van de komst van Qarin, verdeelde hij de oorlogsbuit van de slag bij Dhat al-Salasil onder de soldaten die de buit volgens Allahs verordening toebedeeld hadden gekregen. Hij gaf ook van de goms zoveel als zij wensten. Hij zond de overgebleven buit en de goms van de slag van Dhat al-Salasil en het goede nieuws van de overwinning naar Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu. Hij informeerde Hazrat Abu Bakr ook dat het leger dat verslagen was in de slag van Dhat al-Salasil zich bij het nieuwe contingent onder het bevel van Qarin had gevoegd en zich op één plaats had verzameld. Aldus vertrok Hazrat Khalid vandaar en ging naar de confrontatie van Qarins leger in Mazar. Hij stelde zijn leger in rijen op. De twee legers raakten slaags in een staat van woede en razernij. Qarin stapte het slagveld op voor een duel. Zowel Hazrat Khalid als Hazrat Maqil bin Asha stapten naar voren om Qarin te confronteren. Maar Hazrat Maqil ging snel vooruit om Qarin te overmeesteren en doodde hem. Hazrat Asim doodde Anushjan en Hazrat Adi doodde Qubaz. Toen 3 van de Perzische bevelhebbers waren gedood, was de vastberadenheid van de overgebleven strijdkrachten gebroken en begonnen zij te vluchten. Tijdens deze slag werd een groot aantal Perzen gedood. Degenen die zich terugtrokken gingen aan boord van boten en vluchtten. Hazrat Khalid bleef in Mazar. Hij gaf de proviand die aan de gesneuvelde soldaten toebehoorde aan degenen die hem doodden, ongeacht hoeveel het was. Hij gaf hun ook de buit die zonder gevecht was gekregen. Want de goms gaf hij aan die soldaten die buitengewone daden vertoonden. Hij zond de resterende goms met een delegatie onder leiding van Hazrat Sayyid bin Noman naar Medina. Volgens een overlevering werden in deze oorlog 30.000 Perzen gedood en daarbij waren niet meegerekend degenen die in de rivier sprongen en verdronken. Er wordt gezegd dat als het water de moslims niet had tegengehouden, geen enkele soldaat gespaard zou zijn gebleven. Toch waren er enkelen die het overleefden en in verwoede toestand op de vlucht sloegen, met achterlating van alles wat zij hadden. Na de slag werden allen die gevochten hadden en het Perzische leger geholpen hadden, samen met hun gezinnen gevangen genomen. Onder deze gevangenen was Abul Hassan Basri. Er wordt gezegd dat Abul Hassan Basri, die de vader was van imam Hassan Basri, die moslim werd en een vermaard prediker en Sofi van Basra was. Er wordt gezegd dat Abul Hassan Basri, nadat hij gevangen was genomen, naar Medina werd gebracht, waar zijn ontvoerder hem bevrijdde. Na deze overwinning werd de gehele bevolking met buitengewone vriendelijkheid behandeld. Zonder hun ook maar enig kwaad te berokkenen, werden de boeren en alle anderen aangespoord om jizya te offeren. En werd hun toegestaan hun land en eigendommen te behouden. Na het regelen van deze voorbereidende zaken, richtte Hazrat Khalid zijn aandacht vervolgens op de wet en orde van het veroverde land. Hij wees op verschillende plaatsen verzamelaars voor jizya aan. Om de veiligheid van het veroverde land te verzekeren, werden de legers die waren aangewezen bij Hafir en bij Jisr Azam, dat wil zeggen de grote brug, beter georganiseerd en werd elk bataljon een bevelhebber aangewezen en werd hun opgedragen op de hoogte te blijven van geheime en openlijke bewegingen van de vijand en hen te bestrijden als ooit de noodzaak zich voordeed. Welk groter bewijs van Khalids militaire bekwaamheid kan er zijn dan het feit dat vanaf het begin van zijn opmars in Iran de machtige legers van Khosrows begonnen te vallen en hun krachtige vertrouwen en enthousiasme verdween. De slag bij Mazar vond slechts op korte afstand van Hira plaats. Hira ligt tussen de Golf en Madain. Na de slag hield Hazrat Khalid bin Walid zich bezig met het inwinnen van inlichtingen over vijandelijke plannen.
zodat hij op de hoogte kon blijven van vijandelijke bewegingen, om er zeker van te zijn dat zij zich niet tegen de islam zouden verzamelen. Een andere slag was de slag bij Walaja die plaatsvond in Safar 12 Hijri. Walaja is een droog land in de buurt van Kaskar. De Perzen hadden een vernederende nederlaag geleden in de slag bij Mazar, waarbij vele van hun vooraanstaande leiders werden gedood. Daarop bedacht de Perzische koning een andere list. En was hij van plan de moslims met een betere voorbereiding te confronteren. Daarom nodigde de Perzische regering een vooraanstaande stam christenen uit Irak, Bakr bin Wail genaamd, uit naar Iran. En nadat zij hen hadden aangezet tot de strijd tegen de moslims, vormden zij een leger, waarvan een beroemde cavalier, Andor Zegar genaamd, werd aangesteld als leider. Dit leger trok vervolgens naar Walaja. In Irak woonde een grote stam christenen met de naam Bakr bin Wail. Keizer Artaxerxes riep hen bijeen en organiseerde hen in een leger, waarna hij hen naar Walaja stuurde om tegen de moslims te vechten. Inwoners en boeren die in de omliggende gebieden van Hira en Kaskar woonden, sloten zich ook bij het leger aan. Hira is een stad die 3 mijl ten noordwesten van Kufa ligt, terwijl Kaskar een stad is die tussen Kufa en Basra ligt. De gedachte rees dat alle eer voor het verslaan van de moslims niet alleen naar de christelijke Arabieren moest gaan, en daarom werd een vooraanstaand soldaat genaamd Bahman Jazwiya ook met een groot leger gestuurd. Toen de Perzische heerser vond dat zijn leger vrij groot was, besloot hij Hazrat Khalid bin Walid aan te vallen. Hazrat Khalid bin Walid was in de buurt van Basra toen hij vernam van het Perzische leger dat zich in Walaja verzamelde. Hij dacht dat het beste was om het Perzische leger van 3 kanten aan te vallen, zodat zij verspreid zouden raken en in verwarring zouden raken door de plotselinge aanval. Daarom benoemde hij Suaid bin Muqarrin in zijn plaats en droeg hem op om in Hafir te blijven. En hij ging naar degenen die hij in het lagere deel van Dijla had achtergelaten. Hij droeg hen op altijd waakzaam te blijven ten opzichte van de vijand en zich nooit te laten verrassen of misleiden. Hij ging met zijn leger op weg naar Walaja en vocht tegen het vijandelijke leger en zijn aanhangers, wat resulteerde in een hevige strijd. Hazrat Khalid bin Walid liet moslimsoldaten in hinderlagen aan beide zijden van het vijandelijke leger liggen. En uiteindelijk vielen beide bataljons de vijand van beide zijden aan. De Perzische legers sloegen op de vlucht na hun nederlaag, maar zij werden van voren omsingeld door Hazrat Khalid bin Walid en van achteren door de 2 bataljons die in een hinderlaag hadden gelegd. Dit verontrustte hen in die mate dat het hen niet meer kon schelen of hun landgenoten werden gedood. De leider van de vijandelijke strijdkrachten werd uiteindelijk verslagen en gedood. Hazrat Khalid bin Walid behandelde de boeren zoals hij gewoonlijk zou doen. Met andere woorden, hij doodde niemand van hen, alleen de nakomelingen van degenen die aan de oorlog hadden deelgenomen, en hun aanhangers werden gevangen genomen, terwijl de algemene bevolking van het land werd aangespoord om jizya te offeren en deel uit te maken van de moslimheerschappij, hetgeen de mensen accepteerden. Dan is er sprake van de slag bij Olais. De slag bij Olais vond plaats in Safar 12 Hijri. Olais was een van de steden in de provincie Anbar in Irak. De vernederende nederlaag die Hazrat Khalid uitdeelde aan Bakr bin Wail en de Perzen in de slag bij Walaja maakte hun mede-christenen zeer boos. Zij en de Perzen wisselden brieven uit en kwamen vervolgens bijeen in een plaats genaamd Olais. Hun aangewezen leider was Abdul Aswad Ijli.
Evenzo schreef de Perzische keizer een brief aan Bahman Jazwe, waarin hij hen opdroeg met zijn leger naar Olijs te gaan en zich bij de daar verzamelde Perzische en Arabische christenen aan te sluiten. Bahman Jazwe vergezelde het leger niet zelf, maar stelde een andere dappere strijder aan, Jaban genaamd, en zond hem uit met de opdracht de mensen tot de strijd aan te zetten, maar zich niet in de strijd met de oppositie te mengen voordat hij zelf arriveerde, tenzij zij eerst werden aangevallen. Vandaar dat Jaban op weg ging naar Olijs. Bahman Jazwe ging vervolgens naar de Perzische keizer Artaxerxes om met hem te overleggen, maar bij zijn aankomst trof hij aan dat de keizer ziek was. Vandaar dat Bahman Jazwe zich bezig ging houden met het verzorgen van hem en geen leiding stuurde naar Jaban. Jaban vertrok met het leger naar het slagveld en kwam in de maand Safar in Olijs aan. Verschillende stammen en Arabische christenen uit de omgeving van Hira sloten zich bij Jaban aan. Toen Hazrat Khalid vernam dat deze christelijke stammen zich hadden verzameld, trok hij erop uit om hen te bestrijden. Maar hij was zich er niet van bewust dat Jaban ook in de buurt was. Hazrat Khalid was alleen op weg gegaan om die Arabieren en christenen te bestrijden, maar hij werd in Olijs geconfronteerd met Jaban. Toen Jaban in Olijs aankwam, vroegen de niet-Arabieren hem naar zijn mening over de vraag of zij eerst inlichtingen moesten inwinnen of eerst moesten eten. Met andere woorden, zij vroegen of zij moesten beginnen met vechten of eerst moesten eten en dan vechten. Jaban zei dat als de oppositie geen belemmering vormde, zij dan moesten zwijgen. Maar hij was van mening dat zij hen plotseling zouden aanvallen en hen niet de gelegenheid zouden geven om te eten. Zij sloegen echter geen acht op wat Jaban zei. Zij legden hun lakens neer, selecteerden het voedsel en na iedereen uitgenodigd te hebben, begonnen zij te eten. Toen Hazrat Khalid aankwam om de vijand te bestrijden, pauzeerde hij even en gaf opdracht om hun bezettingen uit te laden. Toen dit gedaan was, richtte hij zijn aandacht op de vijand. Hazrat Khalid benoemde een bataljon om hem van achteren te beschermen. Daarna ging hij naar de vijandelijke gelederen terwijl hij uitriep: waar is Abjar? Waar is Abdul Aswad? Waar is Malik bin Ais? Afgezien van Malik zwegen alle anderen uit angst. Malik kwam echter naar voren om te vechten. Hazrat Khalid zei: wat van al deze mensen heeft jou de moed gegeven om tegenover mij te komen staan? Je hebt niet eens de kracht om tegen mij te vechten. Nadat hij dit gezegd had, viel hij Malik aan en doodde hem en liet de niet-Arabieren van hun lakens opstaan, voordat zij zelfs maar konden eten. Jaban zei tegen zijn volk: heb ik jullie niet gewaarschuwd om niet eerst te eten? Bij God, ik heb nog nooit een soldaat zo gevreesd als vandaag voor de strijd. Toen zij niet in staat waren te eten, begonnen zij hun dapperheid te veronderstellen door te zeggen: wij zullen het eten voorlopig laten staan, totdat wij klaar zijn met de moslims. En dan zullen wij eten. Jaban zei: bij God, het lijkt mij alsof jullie dit voedsel voor onze tegenstanders hebben achtergelaten. Denk niet dat jullie zullen zegeveren en dan zullen eten. Maar het lijkt mij dat jullie tegenstanders dit voedsel zullen eten, waarmee de moslims bedoeld worden, hoewel jullie dit niet beseffen. Luistert naar wat ik nu zeg. Hij zei hen naar hem te luisteren en zei: vergiftigt het voedsel. Als jullie overwinnen, dan is het verlies van voedsel een schamel verlies. Indien de tegenstander overwint, dan zult gij iets gedaan hebben om onze tegenstanders schade te berokkenen, want zij zullen het giftige voedsel gegeten hebben. Deze mensen waren echter vast overtuigd van hun overwinning en zeiden dat het niet nodig was het voedsel te vergiftigen, omdat zij de oorlog gemakkelijk zouden winnen en dan het voedsel zouden opeten. Hazrat Khalid organiseerde de formatie van het leger op dezelfde wijze als hij in de vorige veldslagen had gedaan. Er volgde toen een hevige strijd. De Perzen verwachten de komst van Bahman Jazwe, omdat Jaban hen daarop hoopte en hen meedeelde dat hij met een enorm leger was vertrokken. Vandaar dat zij met grote vastberadenheid en intensiteit vochten, maar in werkelijkheid was Bahman
wegens de slechte gezondheidstoestand van de Perzische koning, niet in staat de koning van de huidige toestand op de hoogte te brengen, noch kon hij met een leger vertrekken. Hij was niet langer in staat om enige communicatie met Jaban te hebben. Ook de moslims streden met grote moed en dapperheid in deze strijd en er vonden hevige gevechten plaats. Over de hartstocht en ijver van het Perzische leger en de verzwakte toestand van de moslims schrijft een geschiedschrijver: van de Perzische strijdkrachten waren de christenen de eersten die een aanval lanceerden, maar hun leider Malik bin Qais werd gedood. Zodra hij gedood was, veranderde hun toestand volledig en werden zij neerslachtig. Toen Jaban dit zag, stuurde hij de Perzen erop uit en in de hoop dat Bahman spoedig met versterkingen zou komen, vochten zij allen met grote dapperheid. De moslims vielen herhaaldelijk aan, maar de Perzen wisten deze aanvallen met grote kracht en vastberadenheid af te slaan. Toen hij zag dat alle fysieke maatregelen die men kon nemen onvoldoende bleken te zijn, hief Hazrat Khalid zijn handen op en begon met uiterste nederigheid te smeken: O Allah, als u ons de overwinning over de vijand schenkt, zal ik niemand van hen sparen en de rivier zal rood worden van hun bloed. In sommige andere boeken wordt vermeld dat Hazrat Khalid een eed zwoer of belofte deed dat als hij de overwinning in de strijd zou behalen, hij geen enkele soldaat van de vijand in leven zou laten. In ieder geval verplaatste Hazrat Khalid toen tactvol de rechter- en linkerflank van het leger om de achterkant van het Perzische leger aan te vallen. Vervolgens raakte het Perzische leger verspreid en realiseerden zij zich dat de veiligste optie voor hen was om ofwel te vluchten, ofwel zich over te geven. Hazrat Khalid beval de vijandelijke troepen gevangen te nemen en niemand te doden behalve degenen die aan het vechten waren. Alleen degenen die in gevecht waren, mochten gedood worden. Er is een notitie hierover van de onderzoekscel en ik geloof ook dat dit juist is. Bij het vermelden van de details van dit incident hebben de meeste biografen en geschiedschrijvers, waaronder Tariq at-Tabari, vermeld dat Hazrat Khalid, in overeenstemming met de belofte die hij deed in zijn gebed, alle gevangenen liet doden en gedurende 1 nacht en 1 dag onophoudelijk in de rivier liet gooien, zodat de rivier rood kon kleuren van hun bloed. Met andere woorden, hij vocht niet alleen tegen degenen die zich met de strijd bezighielden, maar hij doodde ook degenen die als gevangenen waren meegenomen. Het is om deze reden dat deze rivier tot op de dag van vandaag bekend staat als Nahrud-Dam, dat wil zeggen de rivier van bloed. Dit lijkt echter niet waar te zijn in die zin dat de gevangenen werden gedood en hun bloed in de rivier werd gemorst. Het lijkt erop dat de geschiedschrijvers ofwel nalatig hebben gehandeld, ofwel sterk hebben overdreven. Of het is heel goed mogelijk dat degenen die opzettelijk hebben getracht valse verslagen van vreesheid en barbaarsheid in de door de moslims gevoerde oorlogen op te nemen, dergelijke verslagen hebben opgenomen, waar zij maar de gelegenheid vonden. Onder de geschiedschrijvers waren er die zich tegen de moslims verzetten en wrok tegen hen koesterden. Daarom zouden zij zulke dingen schrijven. Het is dus mogelijk dat zij schreven dat de gevangenen werden gedood en in de rivier gegooid. Het lijkt er echter op dat dergelijke verslagen door hen zelf zijn toegevoegd, zodat zij door hun listen en bedrog zouden afschilderen alsof de moslims wreedheid en onderdrukking bedreven en ook dat de ongewapende gevangenen werden gedood. In de eerste plaats zou het volgens de toen geldende regels en beginselen van oorlogsvoering niet afkeurenswaardig zijn geweest de gevangenen te doden. Echter, de gevechten die in het bijzonder plaatsvonden tijdens het gezegende leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en in het tijdperk van Khilafat ar-Rashida was er nooit zo'n geval waarbij de gevangenen op deze manier werden gedood. Hoewel er honderdduizenden mensen werden gedood tijdens deze gevechten, waren zij allen degenen die tijdens de strijd werden gedood. Als men de gevechten van de opperbevelhebber Hazrat Khalid bin Walid bestudeert, dan zal men ontdekken dat hij, voor zover mogelijk, op het slagveld de levens spaarde van degenen die zich ofwel overgaven, ofwel bereid waren hun gehoorzaamheid te beloven. En ondanks de valse getuigenissen van de geschiedschrijvers, zal iemand die onderzoek doet naar iemand die door hem werd gedood, er solide rechtvaardigingen voor vinden. Evenzo zullen zij, als zij over dit voorval nadenken, ontdekken dat het verzonnen lijkt te zijn.
Dit komt omdat onder de biografen en historici die alle informatie over deze incidenten hebben gedetailleerd, er sommigen zijn die dit specifieke incident helemaal niet hebben vermeld. Dit is het bewijs dat het volledig verzonnen is. Een auteur die over het algemeen de geschiedenis op een zeer liberale manier documenteert en bepaalde dingen vermeldt waar men het niet mee eens kan zijn, vermeldde zelfs nadat hij naar dit incident verwees, dat de vertellers van dit specifieke incident sterk hebben overdreven. Het lijdt geen twijfel dat Khalid de tegenstanders van de islam zo streng behandelde dat zelfs Kaka en zijn mannen het niet konden aanzien. Hij behandelde de gevangenen op een zeer strenge manier. Maar om te zeggen dat hij hen doodde, is onjuist. Evenzo schrijft een andere auteur, waardoor het duidelijk wordt dat de Perzen niet werkelijk werden gedood en in de rivier geworpen. Hij schrijft dat Hazrat Khalid op zo'n intelligente manier de aanval inzette tegen het christelijke leger en hen uiteenjoeg en de rijen van het Perzische leger volledig verwoestte, dat het leek alsof zij van modder waren gemaakt, in plaats van spieren en vlees. Aangezien het Perzische leger wijd verspreid was, vormden zij een halve maan en omsingelden de moslims. Vervolgens werden de moslims omsingeld door de Perzen en de Arabische christenen, en de tegenstanders begonnen met hartstocht te vechten. Maar de hartstocht van het christelijke leger kon niet op tegen die van de moslims. Elke moslim werd als een bloeddorstige leeuw, en door machtige aanvallen sneden zij door het christelijke leger als gras. Hoewel de Perzen de moslims martelden en verwonden, vielen er maar weinig moslims, en zij die gewond raakten, vochten met nog meer passie. De Perzen werden in zulke grote aantallen gedood dat het slagveld bedekt werd met hun lichamen, en zij die gewond waren, zouden het slagveld verlaten. De moslims doodden zoveel van hun tegenstanders dat hun kleren bedekt waren met bloedvlekken. Ook de kleren van Khalid bin Walid waren in dezelfde toestand. De grond was doordrenkt met het bloed van het Perzische leger en het begon te stromen als water. Uiteindelijk leden de Perzen de nederlaag en zij vluchtten in grote paniek. De moslims achtervolgden hen en gingen door met het doden of gevangen nemen van hun soldaten, tot op een behoorlijke afstand. De Perzen vluchtten in zo'n wanorde dat 1000 van hun soldaten in de rivier doken en verdronken. Toen de Perzen een heel eind verder waren, keerden de moslims terug. 70.000 Perzen werden in deze slag gedood en 138 moslims werden gemarteld. Historici zijn ook verbaasd over het feit hoe de moslims in staat waren om zoveel van de Perzen te doden. Dit is wat is geschreven door een andere historicus. En hieruit blijkt dus dat zelfs als men het voorval waarbij de rivier rood kleurde als waar zou beschouwen, het mogelijk is dat dit gebeurde door de gewonde soldaten die in de rivier verdronken. Men kan dus zeggen dat er een element van overdrijving in deze verslagen zit en op basis hiervan hadden de mensen de gelegenheid om zulke eigenaardige beschuldigingen te uiten tegen de islamitische oorlogen en tegen het karakter van Hazrat Khalid. Door middel van deze gevechten hebben zij geprobeerd de moslims ervan te beschuldigen wreed en onderdrukkend te zijn. In ieder geval, Allah weet het beste. Maar uit wat het lijkt, is dat het slechts beweringen zijn. Toen de vijand een nederlaag leed en hun leger verstrooid raakte en de moslims niet langer achter hen aangingen en terugkeerden, stond Hazrat Khalid naast de voedselvoorraden en verklaarde dat dit voor hen was. Omdat wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het voedsel zou vinden dat was bereid door de vijand die de strijd was ontvlucht, hij het onder zijn leger zou verdelen. En zo begonnen de moslims het voedsel te eten als hun avondmaal. In de slag bij Olas werden 70.000 soldaten van de vijand gedood, hetgeen reeds is vermeld. Met betrekking tot de overwinning van Amvesja staat geschreven
dat Allah de Almachtige de overwinning over Anwesha schonk in Safar 12 Hijri, zonder dat er een veldslag plaatsvond. Anwesha is de naam van een plaats in Irak. Toen Hazrat Khalid klaar was met de verovering van Ulais, trof hij voorbereidingen en ging naar Anwesha. Voor zijn aankomst vluchtten de bewoners echter snel uit het gebied en verspreidden zich in Sawad. De nederzettingen in Irak die de moslims hadden veroverd in het tijdperk van Hazrat Umar radiyallahu anhu werden Sawad genoemd vanwege de weelderige groene velden. Hazrat Khalid bin Walid beval om alles in beslag te nemen wat zich in Anwesha en in de nabijheid daarvan bevond. Anwesha was een stad vergelijkbaar met Hira en Ulais was het militaire kanton ervan. De oorlogsbuit die de moslims uit Anwesha verwierven was zo overvloedig dat nooit eerder zo'n grote hoeveelheid was verworven in alle voorgaande veldslagen vanaf Salasil. Het aandeel dat aan de ruiters werd toegekend was 1500 dirham. En dit kwam bovenop wat werd gegeven aan allen die grote prestaties in deze veldslag hadden verricht. Het nieuws van de verovering van Ulais en Anwesha werd door Hazrat Khalid doorgegeven via een persoon genaamd Jandal, die behoorde tot de Ijl-stam. Hij stond bekend als een moedige gids. Hij ging Hazrat Abu Bakr voor en bracht het nieuws over de verovering van Ulais en gaf ook bijzonderheden over het bedrag dat was verkregen uit de oorlogsbuit, het aantal gevangenen en het bedrag dat was verkregen als deel van de khums, alsmede over degenen die grote prestaties hadden verricht. Hij noemde in het bijzonder de dappere inspanningen van Hazrat Khalid op een voortreffelijke manier. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu was zeer onder de indruk van zijn dapperheid, vastberadenheid en de manier waarop deze afgezant het nieuws van de overwinning overbracht. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu hield van de maniertjes, de verslagen van dapperheid en moed en de manier waarop hij deze verhalen vertelde. Hazrat Abu Bakr vroeg hem naar zijn naam en hij antwoordde dat zijn naam Jandal was. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu prees hem toen en gaf hem een slavin uit de oorlogsbuit van wie hij nageslacht had. Bij deze gelegenheid zei Hazrat Abu Bakr: geen enkele vrouw zal vanaf nu in staat zijn om een kind te baren zoals Khalid bin Walid. De rest van de verslagen zullen in de toekomst verteld worden, inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر